Hier bij het parlement van Catalonië in Barcelona staan wel 20 cameraploegen. Want het is wel spannend, hè, wat je sabat. Roept president Puigdemont nou wol of net de onafhankelijkheid uit? Dat is een van de grote vragen van een beetje. Bij het ECO-geenseel is over het uitschreeuwen van nieuwe verkiezings. Mogelijk bindt die nog dit kalenderjaar. En op die wijze hoopt het regering van Catalonië te voorkomen dat het regering in Madrid het bestuur over deze opstandige regio oerneemt. Nou, ik praat met Friese die hier in Catalonië wonen. Die maakt zich zwaar over het mogelijk uitroepen van onafhankelijkheid. Het eerste bod omdat ze daar principieel op zien binnen, maar ze vinden wel dat het nou heel chaotisch gaat en ze binnen benauwd voor de grote economische skeer die het uitroepen van onafhankelijkheid herkennen. Er binnen nou al bedruwen dit haar. Waarom loeken uit Catalonië? Er binnen meldings dat er minder toeristen deze kant op komen. En boppen dat, als Catalonië onafhankelijk wilde zoeken, ja, dan moet Catalonië de Europese Unie verlitten. En dat had ik al eer naaideal. Maar goed, waarnemers stinken dat er een kans is dat die onafhankelijkheid weer net uitroepen wordt. En dan krijgen we nieuwe verkiezings in december. Ja, en dan zullen toch nog een skofje onrustig bloeien in deze mooie noordeersthoeken van Spanje.